Hallo. Nou, misschien nog boeten, maar mijn boetentje. We pakken dit helemaal in. Och, leeuwen, Santje, mama eens even zien. Bij een bonenpannen, hè? Oh, nou, dat moest heerlijk zeker. Zet nog een keer pakken. We ben je er weer door, zeg. Ja. Goeiemorgen, een nieuwe een nieuwe vlog. Eerst blomkeswetter aan. Ja. Dus doe die oranje? Ja. De oranje blomkes. Gieterjocht. Oh, drink op mis. Zo, beetje zo. Juist. Ik was zelf. Ja, haast hem. Ik was zelf. Ja. Is al het wetter eruit? Tappie, we halen even het peers op. Nou de peers, jullie. Ja. Dat is heel je. Als met puntje eerst, hè? Puntje eerst, anders wist het zelf weer. Haast hem? Goed zo. Heel flink. Ja. Ik een beetje achterin. Alle bloempjes uit. Nou, maar joh. Dit gaat een sleepjaar. Tappie, hè? Ik hoef net hier met te helpen. Heel kind heel de zelfs. Tappie. Ja. Nou jongens, goed op de planning. Zaken is van de morgen dags naar school hier. Ik moet zeggen, hier weer nog net op en top fit. Maar hier geen koorts meer en hier willen we heel graag naar school. Nou, ik zei, beziek je het maar gewoon even, dan jij het wel. En Ilde en ik die zoen even naar paken. Nee, net paken, zaken paken. Pakenhein. Pakenheid. Pakenheid. Pakenhein, toch? In de Vallon. Ja. Ja, wij gaan even op beziek bij Pakenhein. We zijn zien dat het thuis is. Ja. Nou, dat zou een beetje. Dus ik moet naar de winkel. Dat zou ik naar de winkel wezen, hè? Ja. We zitten wel eens even zien. We gaan even tegeer op een struin. En nou, ik zei, ik hoop dat zaken nou bij een beetje bij de pinken is. En wij wat onder beter in de hand. Je moet ik weer even wat het eten en drinken, moet ik wat op gang komen. Ik denk dat dat eigenlijk ook het scheelt. Schelpke? Hier is die in de bossen? Ja. Die is wel een hele mooie schelp, hè? Ja. Wauw. Op die mensen. Dat doen we in die eigen bossen, dat vierste. Nee. Wat ik hem bewaren? In de bossen. Wat ik hem voor die bewaren? Jongen, hoeveel schelp met Stien had ik al wel net bewaren van de baan. Allemaal magisch. Bist je klaar voor? Ja. Gaan we naar de Vallon? Ja, let's go! Let's go! Zo shit er thuis is. Auto staat er wel, hè? Ja. Zo shit. Pakenhein. Zou er in het hok wezen? Joe. Hier is hier al warmer geweest. Misschien nog wel binnen. Maar ik mag eerst even bellen. Weet jij de vogeltjes, hè? En door is liepen voor me. Een shit, bentje. Lees ik eens even uit. Hoi, vogeltje. Hallo. Dag, goeie. Zo, heel netjes. Mooi, hè? Ik heb net aan. Nee, dat lukt niet. Nee. Daar ben ze net voor, hè? Om naar te zien bezig. Een beetje oranje wangjes en oranje snabeltje had er. Mooi. Kom, als je even het pakken is. Maar ik ga nog niet los. Ja, eerst als je het er is, hoor. Maar weer voort, hè? Dat we dan niet jou zo leuk. Koek, koek. Hallo. Nou, misschien nog boeten, maar geen boetentje. Misschien wil je een kas. Hoi, vogeltjes. Misschien welke die daar zit. Dat is ook geen ja. Als je pakers boeten. Boeten, gewoon graven. Kom gauw. Kom in met boetpakers en boeten. Die man zit ik nooit stil, hè? Dat moet nooit graven. Oh. Nou, lees eens om. Zullen we eens even zien. Mooi De mannen al even bedankt. Mooi hartje. Ja. Wat op de Pakenhein. Pakenhein. Dank je. Pakenhein. Pakenhein. Hallo? Oh jongens. Ik kom wel het vinden, maar hier is hier ontwrotten. We pakken dit helemaal in. Och, leeuwen, Santje, mama eens even zien. Och, paken, leeuwen, schat. En hoe is het? Goed. Goed, zei er. Hé. Je laat me rijden, moet je dan even. Och, leeuwen, Santje. Helemaal mij de botsdien. Ja. Wat verdikken. En waar ga je dit paken? Maar Die matranen in. die maar weer. Ik verzoek daar, dat je verstrekt.
Ja, dat kan het water voortkomen. Zo, dan komt er en dan ren ik hier. In de 40, ja. Dan moest ik hem toch uit gaan. Ja, Je leidt 3 rek. dus pak ik denk verstaan op 0 en ik doe het gewoon even. Ja, dan maak ik voor die beul erin, want dit boek er dit al in. Ja. Die rek op mijn heid doorgaan. Oh, leven schat, maar hier beter mijn kraantje kennen, hè? Ja, dat zei mij ook. Ja, zeg dan mee te strijden. Oh. Nou, jongens, dus mem had net van vreemd, hè? Dat brotten. Maar pa, ik had dus mooi druk. We zullen even een bakje koffie halen. Maar... Ja, maar dat kan hoor. Dan kan ik een beetje. Ja, Wat krijg ik neer? nou, dan doen we dat even. Dat lijkt me een goed ding. Wat verdikke. Lijkt me heel lang. Hoeveel meter is het wel net? Krap om 40 meter. Oh, leven. Dat is toch lekker. 40 meter. Ja, nou, mooi. Nou ja, het had een meest dwaande, hè? Ja. Ja, het had van de stritten, hè? Ja, wat idee. Had er wat bedijn. Jongen. Hier betekent ik elke keer weer wat nice. Zo, deze keer, ik ben eruit kan. Oh, dit is van de machine. Zo, die ben nog wel goed. Die had erom uit. Ja. Zo, deel uit naar een roodje. En dan kan dat er weer in aan. Ja. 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 Zo, en dan kom ik voor. Een beetje omleven, een beetje dit kant. Juist. Je ziet eigenlijk wat het tegen bij de. En dan gaat het er heel te channel. Heel dit net. Dus het zijn volle mogelijk aan deze kant. En dan zoveel mogelijk Ja. aan deze kant dat het dat tegen mij zit. Mami, Netjes pakken en wat. Jongen. Mami, Telly. Ja, wie zal een koffie zetten? Ja, Maar eerst die, mama. Ik wil net aan de vieze schoonskap. Die ben je mij omvallen, die had je hem heid ophellen. Ja. Als je hem nemen kan, een beetje groen op. En je weet al lekker wie het als wat. Oh, Ja. verschrikkelijk. Ja. En dus het moest wel even de drainage bij Ja, zien. wel even de grij die er zo weer. Ja? Gewoon in de plassen. In je plaats. Ja, dat wil je net. Als je net is leest en als je nog kent aan zijn voortkomen. Ja, ik snap het wel, maar ik snap net dat het mij de bots moest. Dat snap ik net helemaal. Ja, ik ga ook net door een bot. Nee, maar wat verdikke. Hier elke chip, ik wil in de warm kennen anders. Nou, lees eens maar bij u, kop. Ach, je krijgt nog wel wat lekkers, hè? Bovenkant. Wat voor kleur is dat? Rijken. Oh. Oh, lekker. Has bedankt je wel zijn. Dankjewel. Goed zo. Ja, dan moet ik waarschijnlijk in de veer komen, maar daar moet ik ook goed in. Maar ja, dan gaan we maar door zo. Let op dat er paak vastek op, ja. Nou, een paak eerder haast. Ja. Oh, is er een chenil, een grote roofvogelje. Daar aan de andere kant van de veert. Ja. Bovenop het pijltje. Op jeeltje. Daar. Denk ik. Oh, daar flint er heen. Zuster? Denk ik. Paken, je zat tegen bij de natuur, hé. Komen die keien wel eens langer in een paak of nee? Enkel dus. Ja, want het kan krekt in, kan het? Ja, je kan je wel komen. Ja. Dat is een mooi beest. En die hindertjes moet je rennen, gewoon door het water rennen. Ja, hè? Machtig, ja. Hij is een prachtig uitzicht. Ja. Wauw. Maar ik ken het net goed van Shannon. Nee, dat is schande. Ja. En die felle zinnen dan erop, hè? Dan, nee, dan moet ze aardig dichtbij wezen. Papa, Wat leven? mijn visje een beetje eten. Maak het visje een beetje eten aan. Ja, visje maar wel eten gaan. Nou, zo. Visjes maar net het vol hadden, willen ze grauw, hè? Die keer daar een beetje in. Ja, En dan denk je van, nou, dat is 40 minuten. dat is meer dan genoeg. Dan zei je er nog beter als een bij Fiesta als als een dwargeel. Ja, hè? Ja, leuk voort. Ik ben gewoon niet tussen, maar ja, ik ga. Nou, je zit er prima uit, dus dan is het zo goed. Ja. Ik ga deze zetten in van pizza hier van 3 juli. Nou, doe het best. En de oren weer er toen uitsprong, Ja, toch? jullie rust. Oh, ja, dat kan ze net zo al te best doen, hè? Nee. Nee. Nou, deze... Ik ben net verzoekt, maar Nee, je bent net verzoek, maar hoor, nee. Maar deze die kan er net uitkomen. Nee, je raakt er niet, joh. Nou, maar spaken wij een helper. Wat een schatje, hè? Zeg maar, ze samen een beetje uitpakken met een vinger en met tong en vinger. Ja, smit hem maar in. Goed zo. Gaat het nou ik eten, Niels? Just dat ook? Je weet nog niet veel. Ik wil er al. Oh, lekker, lekker. Lekker eten visje. Oh ja, maar die net zien on. Ja, dat wil ik voor. Pop is wel een beetje bleed. Ziekjes zijn wat kleintjes op. Ik heb problemen met de kleinen aan. Zou je hier nog wat in zetten? Lampenpitje. Tja, hier. Een broekje. Ja. Oh, dit is echt wel leuk. Een pakje. Is die leuk? Ja. Zullen we die gewoon doen? Even passen. Ja, ik denk dat hij wel kan. Lachjes. Oeh, dan gaan we nog meer kleren. Was maar even ziekje. Dat is die. Ja? En die. En die. Even zien, want deze pop is een beetje groter. Maar die daar maar aan en die daar aan. Nee, ik kom heel lepeltje. Die erbij? Doe ik dat even aan voor die. Een leefhoentje. Teken op haar aanbieder. Hap. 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 Of beter is ze net? Nee? Nee.
Hoppa, daar gaat hij. Hij scoort het altijd bij de kont, vind je net? Hoe doe je dat? Hoe doet hij dat bij de kont? Let me zien. Is dat ook? Hoe doet dat? Ja, zei ja. Oh, geweldig. Wat krijgen we? Papen krijgt Daddy en Mem krijgt... Paken krijgt een lolly en koffie en ik krijg een lekkere koek. Nee, Was toen ik samen of een hapje pro voor me. ik kom helemaal. Dan pro maar even. Maar wel. Als je het lekker vindt, zit met me wel. Wat is dit? Koken. Maar roze erop, hé. Bij een bonenpannen, hè? Oh, Oh, nou, dat moest heerlijk zeker. nee. Nee, is het net? Oh, nou dan eet ik hem op. Mem, Hikkel toch namelijk. Er zit ook een dekseltje bij, waar is die? die is kapot. Die zit... Kapot. Kijk, die zit zo. Oh, die wilde net meer goed op. Nee, nou ja. Hoe Mem zin? Ja, we blijven zien. Nee, nee, stop, stop. Ik doe niks. Van mij past er wel. Dan net steken. Dan net steken. Wat zit hierin? Piekenpoortjes? Lekker. Nog mee bakken. Ik wil van mij de echt Ja, pikken. vies is wel lekker piekenpoortjes, hè? Die Heerlijk. wordt van mij de Ja, echt. misschien kennen we het wel. Maar had nog niks betaald van jou, dus misschien kennen we het wel. Ja, het zit met piekenpoortjes. Beetje broccoli. Toen moet ik wel doen. Mama, Echt piekenpoortjes. Oh jee, wat gaan ze er aan? Wat gaan we er aan? Tegen die. Ja, dat is een beetje kwattere spaken, hè? Paken is ook net bottengrut, maar Nee. net zal iets. Nou, een beetje groter. Dit is altijd goed, hè? Ik dacht, ze wat jengel of wie maakt maar nooit, maar paak zei, dit ken ik nog wel even. Ja. Even voor die verdage. Dit is mooi. Ho, ho. Mijn kind net zo goed. Paak kan beter. Nog een keer paken. Wie ben je dat u dozen? Nog een keer paken. Ah, ja, jongen. Ja, ja. Klasse paken. Alle klapgeluid. Bim bam boom. Bim bam boom. Vader de... Oh. Hip hoerai. Hey. Oh, je stompe krijgt bij de voet. Oh, hè. Ja, dat kan ze even. Koest die wel? Altijd is kortjakje. Ziek, midden in de week, maar Kijk, kost die net? zondags niet. Om het oren keer paken. Om het Ja. oren keer. Die is net niet allemaal. Ja, jaske en een rokje hier zo uit. Ik kan paken weer ontgraven. Ik ben een hoes. Patje, dik je net. Ja, zo. Was ik nou bij de voeltjes zelf? Dat is er niet Ja. meer. Nee, het grootste paard het paken dingen, ja. Ja, het grootste paard is kleer. Ja, ik wil staan om het jebber, want een beetje hard rennen. Ja, ja, inderdaad. Anders dan haal je er nog niks aan. Nee. Nee, dat is wel zo, inderdaad. Zie maar bij de voeltjes. Als je na die moet je zeker denken. Zebravinken. Die zit er nog in. Jere, ja. Die hield schoon, hè? Ja, welke? deze. Die hield schoon, hè? Die hield het alleen nog aan. Die had zo'n mooie streep te stut en een oranje snavel. Een beetje reet is dat ding. Ja, dat is nou. Reetsnaveltje. En oranje wankjes. Oh, je vindt dus een beetje spannend. Hoe kan ik het tegen uit? Was die op mijn kant? Goed te vlug, hè? Ik net een mosk. Nee, ik door tegen. Deze. Ja. En nu weer niet. Zeven ringie. Nou,
Maar die is ergens uit. Ja, of zo. Ja, er een kamer. Ja. En dan bij parkingshok. Ja, wie, Hoe is het mogelijk? Ja. Maar zo die krijgen blijft honger en dan moeten ze naar binnen. Ja. Nou, dat had er een goed plakje getroffen. Ja. Ja, wat maakt ze zo'n rommel, net die vogels. Ja. Ze komen alles eruit, joh. Ja, ga ik morgen naar het scherm maken. Nee, maar dat is mijn vogels zo, hè. Het stoot en ze... Ja. Mooi, hé. Nou, paard maar in graven. Ja. Rustig hoor. Ja. En dan komen we weer een keer weg. Ik ben blij dat ik dat ben. Ja, dat snap ik wel. Ja, 40 meter, bah. Zo pakken. Ja, doe leven. Ja. Doei. Ja, doe. Doei. Doei. En we zijn weer thuis. Dan zie je wat in de briefbus zit. Zit er wat in, meid? Schelpjes, ja. Je bent uit die fietszitje van, wist je nog? Nou jongens, Ildo gaat even op bedje. Die wie echt heel min. Die wie vanmorgen iedere betiert wekken. Dus Jelke brengt geen op bed. Ik zal even tegels bestellen voor je tuin. We hebben gewoon een uitzochtlijst bij de tegelhandel, bij Ilse. Dus die zal ik bestellen. Ik weet precies hoeveel ik hem had. En ik wil vanmiddag even met de gitaar aan de slag. Want ja, je weet, het boek wat ik mij dwaande ben, is op goede wij, laat ik het zo zeggen. En het doel is dan ook om na de zomervakantie bij het boek Langs de Squallen te gaan. En dat lijkt me zo leuk om daar dan ook een passend versje bij te gaan. Want ja, als ik Langs de Squallen vind ik het echt leuk om direct even wat te pingelen. En, dus ik schreef een versje geschreven die dan ook weer connectie had met het boek. Dus ja, ik ga nog geen inspiratie, dus het is maar correct welke kant valt op. Soms dan weet ik het er niet een keer, en een andere keer dan slaat het net, maar ik ging gewoon even wat beziekje. Dus dat had ik nog even als verrassing voor je. Dus waar weet, laat ik je volgende keer wel een stukje jaren van het nieuwe versje wat jet bij het boek. Van nou successen, vond je dit een leuke vlog? Abonneer je, zet een blauw toenkom heen en via het net de chill te downloaden voor die tablet als telefoon. Naar het chitvlog. Hey hoi.